Ja, op de rollenbank wordt weer hoog tijd voor wat dieselkracht. Nou, we vallen met ons neus in de boter. Een zescilinder BMW 330D. En niet zomaar eentje, je hebt er wat aan gedaan. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. We hebben toch wat naar stage 2 getuned. Dus we hebben de EGR-klep hebben we eruit gehaald. En we hebben de roetfilter verwijderd om toch wat meer vermogen te krijgen. Ja. Dus er zijn toch wel dingetjes aan gebeurd inderdaad, ja. En hoeveel vermogen zou die moeten hebben dan? Wij verwachten dat die 310 pk aan gaat geven en 610 Nm koppel. Oeh, dat zijn wel exacte getallen die je noemt. Ja, precies. Ja, we weten een beetje waar we moeten kunnen verwachten. We hopen dat hij iets meer aan gaat geven, maar ik blijf bij die waardes. Deze auto die heeft wel zijn locomotiefachtige koppel, dat is voorspeld. Maar pk's blijft eigenlijk heel erg achter. Hoe is zoiets mogelijk? Nou, heel erg valt ook nog op zich wel mee. Ik vind het van wel. Ja, oké. Okay. Nee, uiteindelijk is het zo dat een motor heeft natuurlijk lucht nodig. Zeg maar. Dan gaat de hoeveelheid lucht door de cilinders heen, zeg maar, dat maakt vermogen. Ja. Als jouw toerental laag is, zeg maar, vanwege de omwentelingen die de motor maakt, heb je gewoon een bepaalde hoeveelheid lucht nodig die door een gaatje heen moet. Wat zou kunnen, of wat aannemelijk is, zeg maar, op een gegeven moment, je hebt met een diesel vrij veel kool en roetafzetting in de inlaat. En dat eigenlijk die inlaatpoorten een klein beetje smaller aan het worden zijn. Gewoon puur doordat de roetafzetting aan de zijkant is. En is zo dat bij lage toeren kan er, zeg maar, bijvoorbeeld 600 kilogram lucht doorheen. Maar bij hoge toeren lukt dat niet meer. Althans, dan wil je er 900 in hebben, maar er past nog steeds maar 600 doorheen. Dus dan krijg je, hoe hoger het toertal wordt, dat het vermogen steeds moeilijker voor elkaar te krijgen is. Dat is eigenlijk een beetje, dat is aannemelijk in dit geval. Wilco, ik hoor net dat je inlaten vervuild zijn. Ben jij dan zo'n type dat daar meteen wat aan gaat doen? Nou, eerlijk gezegd niet, nee. Ik vind de waarde, ik had een andere pk-waarde verwacht. Maar ik ben er niet echt ontevreden mee. Ik vind een newtonmeter koppel, dat is wat je in ieder geval voelt en merkt in de auto. Dus ik ben niet zo iemand die dat dan meteen gaat veranderen om dat pk's omhoog te schroeven. Ik had meer verwacht, maar ik ben zeker heel tevreden. En laat je auto zo? Wil je er verder mee gaan nog met tunen? Nee, ik laat hem hier. Ik laat hem zo. Hij is stage 2, dat vind ik voldoende. En ik ga er niks meer mee aan veranderen om iets meer uit te halen.